Voor het project Hulde aan de horizon kon mensen haar mooiste foto van de horizon insturen. Omroep Friesland gaat op zoek naar de verhalen achter die foto's. Je hoort het verhaal achter deze foto. Makke in Appelskeer, troch Piebe van den Berg. Piebe mij graag rennen en onderwilens maakt er dan foto's. Deze keer weer de vrouw mij en dat is vanzelfsprekend gezellig, maar soms wel wat onhandig. Wacht even, hè? Even dit nog. Maar ik heb net van die Delft zelf. Nee, dat moet achter me blijven. Hoe dat komt erop? Beeldvervuilend vanzelf. Nou, dat net. Maar, Nou, het gaat mij om de natuur nou even. Dus saluts u speer troch het Drentse Friese wol. Maar toen sloeg het niet lotta, want het begon te regnen. En de telefoon van Piebe wie ik nog in één leeg. En daar stond de route op. Dus zij verdwaalde. Maar ja, Piebe bloot vanzelfs Piebe. Het regende al wat minder en ja, als fotograaf zit hij in zo'n mooie omgeving, dan kan je het net letten. Dus ik zie daar een duin. Ik zei nou, ik ga even op het duin, zien wat erachter is. Oh, daar zie ik toch een panorama, dat is geweldig. Maar mijn vrouw is ongeduldig, want die denkt, ja, we zien nou wel Westheel. Dus die moet terug. ja, die foto's die Piebe dan maakt, dan denk ik, nou ja, daar heeft ze 30 van maken en goh, die BM heeft nog jou eens jongen. Gelukkig zette Piebe terug. En daarom hebben wij nou deze foto. Maar het weer Hieltje die daar de prijs van betellen. Ik ben daar zwierverkouden van geweest, ja. En dan koorts en echt, dan zei ze van, wat is dit? En ja, dan in de coronatijd, dus een test waren en dat weer negatief. En de verkoudheid gaat dan na een weekend 10 dagen, ik wil weer hoor, dus dat is wel goed voor ons. En zo kwam het dags nog goed.